matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan. Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba?
kabulastugan. Hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Toong mga buwan, kaibigan namang maaasahan. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman na pang magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan-saan, na para bang walang kinabukasan at kahantungan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw, kaibigan namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. At tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na kong magulo ang mundo, nasanay na kong malaman
Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit. At tinangay na rin ng usok, naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Di man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin. Bata ka pa, si Darna ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Ayaw mo nang baril-barilan, di ka nila sinasali. Hindi ka raw tunay na lalaki. Gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo, pero babae ang puso mo. Kahit lunurin ka, wala ring napala sila. Kung sabi mong ika'y sirena, huwag kang mag-alala, matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito.
masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Walang pumapansin sa natatangi mong galing. Mas madalas ka pang laipin. Pinapakita mo na may silbi ka sa mundo, ngunit walang rumirespeto. Lagi na lang isipin, sila na lang ang unawain. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Silang lumalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit, silang nanlalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit. Narito ako sa isang lugar, hindi ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Denumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Daing ng tao'y di pinapansin, ililipad ng hangin. Pagkain sa araw-araw, hindi malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag mayaman, lalong naghihirap kapag mahirap. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Walang ginagawa ang mga walang awa, walang nagagawa kahit pang umawa, magmakaawa, umahan ang mga luha.
Maghanap ng swerte sa iba dahil dito'y wala ng bukas. Kakarampot na sasahurin sa sobrang mahal ng mga bilihin. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Ang mga walang awa, walang nagagawa, kahit pa umawa, magmakaawa, umahan ang mga luha. Umahan ang mga luha. Narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Denumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako, o narito, o narito ako, bakit ganito? O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Dahil ayokong malayo sa'yo, magmukha man akong gago, pagkat minamahal kita, o giliw ko.
Nasaan kaya ang barkada? Okay sana kung may pera upang ako ay nakasama. Masakit tanggapin ang katotohanan. Kung wala kang pera, wala ka ring kaibigan.
nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. Hindi nila naririnig, hinanaing sa barong-barong, dahil palasyo nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan, di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila, hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan, meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo. Wala silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan, basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan, kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Nadarama mo ba ito? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo,
nakabulastugan. Hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga buwan, kaibigan namang maaasahan. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman na pang magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan-saan, na para bang walang kinabukasan at kahantungan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw, kaibigan namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, yan ang aking mga tropa. Tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tiyak may kwela, yan ang aking mga tropa. Nakabulastugan, hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan,
ng kabiguan, at dyan nasiseryoso ang usapan. Ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga buwan, kaibigan namang maaasahan. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman na pang magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan, na kung saan-saan, na para bang walang kinabukasan at kahantungan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw, kaibigan namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Naririnig, hinanaing sa barong-barong. Dahil palasyo nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw
tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na kong magulo ang mundo, nasanay na kong malayo sa'yo. Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit. At tinangay na rin ng usok, naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok, tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali, alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Di man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali, alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin. Hindi nila naririnig, hinanaing sa barong-barong, dahil palasyo nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan, di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba, naririnig mo ba sila? Ikaw ba, gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila, hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang
ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Nadarama mo ba ito? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay, gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo habang maaga pa. Kahit man lang sa kapakanan ng iba, ng mga batang maglalakihan, makikinabang sa ating maiiwan na pagmamahalan. Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay, gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Oh, gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay, gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay, gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay, gandang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Een mysterieus verhaal over de verdwenen jacht. Het zonlicht schitterde op de waterkant van de haven van de willekeurige stad. De stad lag in een eilandengroep, geheel bedekt met gras, struiken en bloemen. Het was een zonnige dag in september, maar de lucht was somber vanwege de regen die de afgelopen dagen was gevallen. De avond vorige had de jacht, Vliegende Houtsnippers, vertrokken naar een onbekende plek. Er waren speciale reisplannen en een mysterieuze code voor het vakantiehuis aan de andere kant van de haven, waar de bemanning zou verblijven. Naast het schip was een klein bootje gezet, waarmee een bepaalde bemanningsleden naar het huis zouden worden gebracht. Maar nu, na een paar dagen reizen,
was de jacht verdwenen. Er was geen enkele aanwijzing waar de jacht was aangekomen of wat er met haar was gebeurd. De politie en de haventrouw waren er al lang mee bezig geweest, maar niemand had iets gevonden. Op een zaterdagochtend, toen het zonlicht helder was en de lucht helderblauw was, was een van de bemanningsleden, Joris van der Valk, op zoek naar meer informatie. Hij had een telefooncel gevonden, die hij had opgepakt en gecheckt. Op het scherm stond een bericht van een bekende vriendin van hem, die zei dat het schip verdwenen was. Joris kon het niet geloven. Hij had de laatste tijd vaak gedroomd over de jacht, alsof hij er zelf bij was. Hij was vastbesloten om het geheim te doorgronden. Toen de jacht eindelijk tot stilstand kwam, stapte hij op het schip en liep hij naar de kajuit. De bemanning stond op hem af, maar hij sprak hen niet aan. In plaats daarvan keek hij naar het schip, dat plotseling opnieuw in beweging kwam. Hij zag hoe de bemanning naar buiten rende en naar het bootje rende, dat zojuist had gezet. Joris kon het zien, hoe de bemanningsleden het bootje aan de kant brachten en naar het huis reden. Hij begreep dat hij de sleutel had gevonden. Joris wist dat hij moest gaan, want hij wilde niet worden ontmaskerd. Hij haastte zich naar het bootje, klom erop en voer hij weg. Met de jacht achter zich, vloog hij naar het huis, waar hij de rest van de mysterieuze jachtverhaal zou ontraadselen. Het verdwenen boek in de bibliotheek. Het verhaal begon op een zonnige ochtend in de grote stad Utrecht, waar het zacht stralen van de zon over het witte marmer van de kathedraal viel. In de nabijheid van het centrum bevond zich de oudere, maar nog wel in orde, bibliotheek van Utrecht. Het was een rustige plek, perfect voor een rustige wandeling. De zon scheen schuin door de ramen van de bibliotheek, waardoor het interieur een lichtblauw tint kreeg. De ruimtes waren georganiseerd in verschillende gebouwen, elk met hun eigen afdelingen. Het boekvertrek was een stenen gebouw met een ronde toren, waarvan de spits naar de hemel oprees. Het was hier, in de toren, dat de mysterieuze zoektocht begon. In de bibliotheek werkte Maria, een vrolijke vrouw van middelbare leeftijd met kort haar en een fijne glimlach. Ze was altijd opgewekt en bereid om mensen te helpen. Dat was ook de reden waarom ze de laatste tijd zo nerveus was. Op een zaterdagochtend, toen de rest van de stad al in beweging was, zat Maria aan haar bureau en keek naar de open eikel van het boekvertrek. Op een tafeltje voor haar lag een ouderwetse boek met rode banden, een boek dat ze nooit eerder had gezien. Het boek had een naam, De Mysteren van de Verloren Bibliothecaris. Het was een klassieker van een beroemde schrijver uit de jaren 50, maar het was er in ieder geval. Maria besloot het boek te raadplegen. Ze pakte het boek op en begon aan de eerste bladzijde te bladeren. De pagina's waren bruin geworden van het gebruik, en ze zag dat het boek al lang niet meer werd gebruikt. Het was een boek over verdwenen boeken en bibliothecariërs, en Maria begon te denken dat het haar misschien zou kunnen helpen bij haar zoektocht. Tegen de middag, toen de stad zich langzaam opsluitte voor de avond, belde een oudere dame aan Maria's deur. Ze was een vrouw van middelbare leeftijd met donkere krullen en ogen vol verwachting. Ze had een klein boek in haar hand, een exemplaar van De Mysteren van de Verloren Bibliothecaris. Maria was verrast door haar bezoek en vroeg hoe ze het had kunnen vinden. De vrouw vertelde dat ze een boek had gevonden in een winkel en dat het eruit zag als een verloren boek. Ze had het boek naar de bibliotheek gestuurd omdat ze dacht dat het een belangrijke rol kon spelen in de zoektocht. Maria bedankte haar hartelijk en begon de boekverzameling van de bibliotheek te controleren. Ze vond het boek dat de vrouw had gevonden en besloot om het te checken. Het was hetzelfde exemplaar dat Maria zelf had gevonden, maar nu was het er in plaats van in de winkel. Ze begon de informatie te vergelijken, probeerde te achterhalen wat er was gebeurd. Ze merkte dat er een brief aan het boek was gekoppeld. De brief was van een bibliothecaris die sinds jaren verdwenen was. Het boek was in de handschoenen van de bibliothecaris gevonden, maar hij was niet teruggekeerd.
Maria begon te weten dat ze iets belangrijks gevonden had. Ze vroeg de vrouw om het boek te houden totdat ze haar meer kon vertellen. Ze ging naar huis en begon te puzzelen. De volgende dag, toen de stad alweer in beweging was, begon Maria haar zoektocht. Ze ging naar de winkels in de stad en vroeg of ze verdwenen boeken konden verkopen. Ze vond een paar interessante titels, maar niets dat precies paste. Een week later, toen de stad alweer rustig was geraakt, belde Maria de vrouw terug. Ze vertelde haar dat ze een mogelijkheid had gevonden. Maria was van mening dat de verdwenen bibliothecaris misschien wel een vriendin van de vrouw was. Ze had een verhaal over verdwenen boeken geschreven, dus misschien had de vrouw het boek gekocht om het te bewaren. De vrouw beloofde dat ze het zou proberen en Maria beloofde haar te helpen. Maria begon aan een nieuwe zoektocht, maar dit keer was ze een stap verder. Ze vond een verhaal over verdwenen boeken en een brief van een bibliothecaris. Ze begon te piekeren over de mogelijkheid dat de vrouw een vriendin van de bibliothecaris was. 2 weken later, toen de stad alweer rustig was geraakt, belde Maria de vrouw terug. Ze vertelde haar dat ze een vriendin van de bibliothecaris gevonden had. De vrouw was ontzettend enthousiast en begon te vertellen over de bibliothecaris en haar verhaal. Maria begon te begrijpen dat de verdwenen bibliothecaris misschien wel een belangrijke rol had gespeeld in de geschiedenis van de bibliotheek. Maria begon haar zoektocht opnieuw, maar ditmaal was ze een stap verder. Ze vond een verhaal over verdwenen boeken en een brief van een bibliothecaris. Ze begon te piekeren over de mogelijkheid dat de vrouw een vriendin van de bibliothecaris was. Een week later, toen de stad alweer rustig was geraakt, belde Maria de vrouw terug. Ze vertelde haar dat ze een vriendin van de bibliothecaris gevonden had. De vrouw was ontzettend enthousiast en begon te vertellen over de bibliothecaris en haar verhaal. Maria begon te begrijpen dat de verdwenen bibliothecaris misschien wel een belangrijke rol had gespeeld in de geschiedenis van de bibliotheek. Maria besloot om de vrouw mee te nemen naar de bibliotheek. Ze wilde zien of ze iets kon vinden over de bibliothecaris en haar verhaal. De vrouw kwam enkele uren later en Maria begon te vertellen over de verdwenen bibliothecaris en haar verhaal. De vrouw begon te huilen toen Maria vertelde over de bibliothecaris en haar verhaal. Maria was blij dat ze het boek gevonden had en dat ze een betrouwbare vriendin van de bibliothecaris gevonden had. Ze begon te weten dat ze een groot verhaal had ontdekt en dat ze de bibliotheek misschien wel een belangrijke rol had gespeeld in de geschiedenis van de stad. De volgende dag, toen de stad alweer rustig was geraakt, besloot Maria om een artikel te schrijven over de verdwenen bibliothecaris en haar verhaal. Ze wilde dat iedereen de kans zou krijgen om de bibliotheek te leren kennen en te respecteren. En zo was het verdwenen boek in de bibliotheek niet alleen een boek, maar een deel van een fascinerend verhaal dat Maria's leven zou veranderen. Een romantisch verhaal over vreemde ontmoetingen. In de stad van Nijmegen, waar de zon zich vaag tussen de wolken liet zien, was het een mooie septemberdag. De lucht was helder, maar ook een beetje droog, wat perfect was voor een wandeling. Het stadspark, gelegen aan de rand van de stad, was een gezellig plekje om even stil te staan. In de verte zag je de oude haven, waar voortdurend schepen aan de kade aanlegden of vertrokken. Ik ben Margot, een jonge vrouw met kort, zwart haar en een lichtbruine huid. Mijn naam werd vaak gevraagd, omdat ik zo onverwacht leek in deze stad. Maar zelfs in Nijmegen, een stad waar iedereen al zo lang woonde, was ik een nieuwkomer. De middag begon zoals elke andere dag. Ik liep door het park, mijn blik strak op de grond gericht, zoekend naar iets dat me kon helpen bij mijn nieuwe leven. Plotseling bleef ik staan toen ik een vreemde figuur zag. Het was een man, lang en slank, met een sprekende glimlach en donker haar dat bijna net zo donker was als het mijne. Hallo, zei hij, zijn stem warm en vriendelijk. Ik ben Theo, een verhuurder hier in de stad.
Ik keek hem aan, een combinatie van verbazing en interesse op mijn gezicht. Margot, zei ik, terwijl ik mijn hand uitstak. We praten over de stad, de buurt en hoe we allebei hier waren gekomen. Het was alsof we elkaar al jaren kenden. De dag bleef verder gaan en we ontdekten nog meer over elkaar. Theo was een heerlijke conversatierug, altijd enthousiast en bereid om te luisteren. Op weg terug naar mijn flat merkte ik dat ik Theo nog steeds niet had laten vertrekken. Hij stond nog steeds bij de ingang van het park, zijn ogen op de grond gericht, alsof hij op iets zocht. Zou je graag naar mijn flat komen, vroeg ik, en ik zag zijn ogen oplichten. Ja, graag, antwoordde hij met een glimlach. Het was een fijne avond. We zaten in mijn flat, waar het ruim en warm was, en praten over alles en niets. Theo vertelde over zijn verhuizing naar Nijmegen, over zijn werk en zijn hobby's. En ik vertelde over mijn leven voordat ik hier kwam wonen, over mijn familie en mijn werk. De nacht viel snel over ons heen. We lagen in bed, Theo tegen me aan, onze handen gespannen op het laken. Ik dacht aan de laatste paar uur, aan de vreemde ontmoetingen die ik had gehad, en ik voelde een warmte in mijn borstkas. Het was geweldig, fluisterde ik tegen hem, en ik keek hem aan. Geweldig is het woord dat ik op mijn lip had staan, zei hij, zijn ogen stralend. Het was alsof we samen een verhaal hadden geschreven, een verhaal van vreemde ontmoetingen en romantische avonden. En dat was het ook. De volgende ochtend, toen we elkaar afscheid gaven, voelde ik een klein gevoel van verdriet. Maar het was ook een gevoel van verwachting, van het weten dat we elkaar nog zouden ontmoeten. En dat gevoel bleef in mijn hart hangen tot de volgende keer dat ik Theo zag. Welke aliens ontmoeten we op andere planeten? Een science fiction verhaal. Het was een dag als alle andere in de stad van Havenhaven. De zon stond hoog aan de hemel, een heldere zonachtige ochtend met een lucht die zo helder was dat je het blauw van de lucht kon zien. Het was een dag waarop je bijna niet merkte dat er iets anders was dan het normale, dagelijkse leven. Eenmaal de ochtend begon, stond ik op van mijn bed. Mijn naam is Sophie, een jonge vrouw met donkere krullen en ogen die altijd een glimlach hadden. Ik had een gewoon leven, werkend als een medewerker in de lokale supermarkt, maar soms voelde ik me alsof ik een belangrijke rol speelde in een groot spel. Ik liep naar buiten, de straten waren leeg. Er was niemand te zien behalve een oude vrouw die een zak met groenten droeg. De lucht rook naar gras en zon, en de lucht was zo helder dat je het blauw van de hemel kon zien. Het was een dag als elke andere, maar in mijn hart wist ik dat er iets anders aan de hand was. Tijdens mijn werk begon ik een gesprek met een klant. Hij vroeg naar mijn mening over de nieuwe beveiligingssystemen die werden aangebracht in de supermarkt. Ik vertelde hem dat ik ze vond interessant, maar ook onzeker, want ik wist niet wat het betekende voor onze privacy. Hij knikte en vertrok toen, zijn gezicht was een mengeling van twijfel en onzekerheid. De dag verstreek en eindelijk was het tijd om naar huis te gaan. Ik stapte in mijn auto en reed naar huis. Het was een rustige, normale reis tot mijn appartement. Terwijl ik door de straten reed, zag ik hoe de mensen hun dagelijkse taken uitvoerden. Niemand keek naar me, niemand vroeg naar me. Toen ik thuis kwam, ging ik direct naar boven naar mijn appartement. Ik deed de deur open en liep naar mijn kamer. Ik ging op mijn bed zitten en dacht na over de dingen die ik die dag had gezien en gehoord. Ik wist dat er iets anders was, iets wat ik niet had kunnen missen. Mijn telefoon piepte, ik zag een berichtje van mijn vriendin Lena. Ze had gezegd dat ze binnenkort naar een conferentie zou gaan die over Aline bestudeertje ging. Ik was nieuwsgierig, ik wilde weten wat er allemaal aan de hand was. De volgende ochtend kwam ik vroeg bij de supermarkt om te beginnen met mijn werk. Het was een zonnige dag, maar er was iets anders aan de hand. Er was een gevoel van spanning, alsof iedereen zich op iets voorbereidde.
Bij het openen van de deuren begon ik al snel een gesprek met een klant. Hij vertelde me dat hij een speciaal pak had gekocht voor een avond uit, een pak met een speciale vorm die hij had laten maken voor het feit dat hij een eendje zou ontmoeten. Ik keek hem vragend aan. Een eendje, vroeg ik. Hij knikte. Ja, ik heb gehoord dat er aliens in de ruimte leven. Ik ben bang dat ik er misschien zelf wel een zal ontmoeten. Ik wist niet precies wat ik moest zeggen. Ik was een medewerker in een supermarkt, niet iemand die aliens ontmoette. Maar toch voelde ik een plotselinge interesse. De dag verstrekte zich langzaam. Ik had een gesprek met verschillende klanten, iedereen had iets anders te vertellen. Iemand vertelde me dat hij een nieuwe computer had gekocht, omdat hij een alien had ontmoet en wilde dat hij kon analyseren wat hij had gezien. Het was een zonnige dag, maar er was iets anders aan de hand. Het leek alsof iedereen iets te verbergen had. Ik wist dat ik iets moest doen, ik wist niet wat, maar ik wist dat ik iets moest doen. Terwijl ik op weg was naar huis, besloot ik dat ik het zou proberen. Ik zou naar het terrein van de universiteiten gaan waar aliens bestudeerd werden. Misschien kon ik er iets vinden wat ik nodig had om de aliens te ontmoeten. Als ik terugkwam, was ik blij dat ik het had gedaan. Ik had een nieuwe perspectief op de wereld gekregen, ik wist dat er meer was dan ik dacht. Ik wist dat ik iets moest doen om het te begrijpen. Het was een dag die ik nooit zou vergeten. Het was een dag waarop ik begon te begrijpen dat er meer was dan ik dacht. En dat er aliens waren en dat ik misschien zelf wel een alien zou ontmoeten.